Op papier lijkt het al hier prachtig. In de praktijk zal er nog heel wat gebeuren moeten om de hele Zuid-Ier tussen Dokkum en IJsselmeersiel voor recreatie geschikt te maken. Doch wil het gemeentebestuur nog gong zetten achter de plan. Vooral omdat het een wichtige impuls worden kan voor toerisme en werkgelegenheid in de regio. Realisatie is alleen nog mogelijk als het waardfonds met 20 miljoen over de bregen komt. Als je zoekt naar de criteria van het waardfonds, en dan gaat het net alleen nog over de recreatie, maar het gaat ook over de natuurwaarden, het gaat over de ecologie, het gaat over de economie, dan voldoet eigenlijk de Zuid-Ier aan alle criteria's die er binnen. Ambitieus ben ik de plan om Ier en Anjem op de nieuwe Zuid-Ier-route om te sluiten. De Anjemer opveert is bij Gelieks nou alleen nog geschikt voor kano's en roeibootjes. Dus zullen damen verdwijnen matten en de bregen verhegen tot 1 hele meter. Anjem krijgt zelfs een jachthaven. De toeristen, met name de watertoeristen, die kunnen een Zandwaard bij makkelijker om de baan. Nou, dat jouw levendigheid in de water. Dat is goed voor de middenstand en dat ik hoop dat het een meer op elkaar zet. Want hoe lijkt het nou dan bij de belangstelling van de toeristen voor dit dorpje? De belangstelling van toeristen is goed. Met name door Ezonstad, dat daar een prudde vol komt. Dus vindt Anjem het wolspietig dat de nieuwe Zuid-Ier-route bij IJsselmeersiel ophoudt als vaarroute en net ont Ezonstad teruggezet wordt. In mijn beleving is het gewoon dat we dit net meenemen. Waarom? Omdat dit echt nog een stukje historie is naar Ezonstad en Oost-Maharden. En dat kan naar mijn naam worden. Oost bloot dat achterwege. Gaat me van Ezonmeersiel, denk ik, richting Dokkum en Ziel. En we het Ezonstad en Oost-Maharden vergeten. De directie van Ezonstad wil haar voor eerst net bij de plannen deel Maar 60.000 gasten en een besteding van 8 miljoen euro in het Ier is Ezonstad wichtig voor de regio. Wij worden eigenlijk in dit plan overgeslagen. En dat voelt gewoon niet goed. Het plan van 40 miljoen euro, zullen je nog stappen ondernemen? Ja, wij gaan er wel stappen ondernemen. We zullen de gemeente ook officieel op de hoogte brengen van ons standpunt. Dat we dit betreuren en dat wij daar niet achter staan. Het gaat net alleen nog om de vaarrecreatie, het gaat ook om de orenrecreatie, de fietsers en het belevingstoernooi. En we willen wel het hele gebied graag ontsluiten.